dit moment oorkleren aan. Mijn microfoon is die bij de intro of je dus bij de editing gehoord wat minder. Dus we hebben hier een nieuwe intro. En we ben je met Wesley. En daardoor hebben we nou een nieuwe aflevering van Chillen in Minecraft. Maar dit wisten jullie al wat wij hier mooi zien. Ja. Wat wij hier mooi zien is... Het Woudergemaal in Lemmer. Dat geven wij je het mooi zien. Wow. En has de city, Wesley. Wesley weer best. Oh, daar best. Daar best. Weet je wat wel makkelijk En ik is? heb iets meegenomen. Oh, wat is man? Kip. Ja, wat is nou een kip, man? Hier is het honger en toch is ik een kip, man. Dat was ik een kip, man. Oké, dan geven wij een leuk eilandje uit Siki. We hebben dit keer mooi zien. Ja. Kom ik in een eiland, Siki. En volgens mij weer hier ergens een eiland. Shit, dit is een mooie Vliegende Hollander. Ja. En dan hebben we hier een... nog niet geweest. Oh, dat is al... Hij is weer zo sneaky in West. Volgens mij weer hier ergens een eiland. Eiland Siki. Ja! We ben hier. Ja, Wesley komt er aan. Ja. Ja, ja. Oh ja, maar even wennen onder controle. Wat wij eerst doen, is deze hele eiland geven wij plot mooi. Oh, dus deze beeld ook aan de kant? Alles met plot. Oké. Want dan hebben wij een mooi ding. We zetten geen biem in de fik, want dat is net eco-friendly. Maar voor de rest... Ja. Maar snel je ik, want die een heel ding wat ik kapot maakt zie. Maar dat maakt helemaal goed. Zo. Oh. Ja, dat werd er nou voort? Ja, dat werd ik voort. Wat zullen jou bouwen? Wij gaan het Woudergemaal gaan bouwen. En dat ziet er zo uit. Machine. Wow, dat gaan wij maatje. Dat zit in de lemmer. En dat gaan wij maatje. Lukt het wat? Mooi slopen? Ja, ik ben bezig met de boom. Machine. Doe ik even de heuvel. En nu is het een zwevende boom. Het is een zwevende BM. Perfect. Perfect. Ja. Wist je al wel eens in Lemmer West of nee? Nee. Bij Weddenstoot dan ongeveer in Friesland? Bij Drachten. Oh, bij Drachten in de buurt. Oh ja, in de omkering in Lemmer. Dat is op zich nog wel een leuk feitje. Ha. Dus dat is ja, we hebben straks echt weer hele leuke feitjes. Maar als ik een pliepje jer, dan komt de feitjes. Dus ja, dat. Wow. Oh, deze bliepje is er over hem. Feitje. Wow. Friesland, loon beschermen, terugdieken. Het in de wilde zee en het wilde wetter. Want het wetter, dat mag net te heeg, maar eigenlijk ook net te leeg. En daar zorg je gemalen voor, om het precies op peil te houden. Was dat het mooie feitje weten? Ja. In Nederland, omdat Nederland steeds maar best wel leeg zit qua wetter. Maar het wetter dus net te heeg of te leeg steen. En door het gemaal wat wij nou mooi zien. Dat wetter is dan net te heeg of te leeg. Dat wie het feitje. Ja, dan is de feitje dit jaar helaas. Maar ik wel. Ja. Dus ik moet elke keer wat ik even onder vertellen. Maar die hoeft op zich net voor het, want Lietse Island zien broeken we net. Wat even deze BM's? Deze BM is nog een beetje aanwezig. Er allemaal bomen op de grond. Maak er niks uit. Ik hier een idee. Want het stoomgemaal zit steeds maar aan de kant van het wetter. Ja. Als wij deze even rocht maken. Zo, even we zien dat dit is rocht. En dan dit helemaal voor het heli. Laten we wel even wetter even straks even goed want, denk ik. Oh nee, dat gaat wel automatisch. Machtig mooi, ik weet het. Het is machtig mooi. Mag maar, mooi. Mag maar. Nee, we hebben de vorige keer hebben we vulkaan maken. Die King die straks wel even laten zien. De mooie vulkaan die we hebben maken. Oh ja. Ja, die heb ik ook al gezien. Oh, van vorige weken. De vulkaan die we hebben maken. Die vind ik denk ik wel het mooiste, die vulkaan. Omdat die heel veel af is gewerkt.
Maar die merk heel snel kleer. Maar de vulkaan zit in... de vulkaan zit in je mooie witte hoes. Oké. Nou hebben we hier een heel mooi rogstuk. Dan geven wij het mooi gemaal mooi. En op zich... wat we deze blok gebruiken. Deze. Want hij is van... Het is een heel oud gebouw. Als je op Barrow Marine scroller opklikt... Ja, daar is het al. Daar is de blok ook al. Dus als wij... eerst even structuur maken. Dus hij moet steeds maar zo breed, denk ik. En dan moet hij even lang. Maar... als dan aan deze kant nou even zo lang makkest... Dan maak ik hem aan deze kant lang. Zo. Dus dat aan die kant. Dan wist man welke knop dat is? Van die moes? Ja. Maar die rochterknop. Rochter. Ja, rocht. Hoe moet de zijkant eigenlijk? Nou, we moeten straks het dak. Wat straks inweuren maar deze. Maar we kunnen het dak werken wel van een orensoort blok doen. Want op het plaatsje is dat echt te zin heeft, maar dat het dak gries is. Oh, wacht, dan kan ik straks wel het dak van de toren nog even verhoren. Dat komt goed. Dat komt alle goed. Ongeveer. Wat gaan we eigenlijk in het gebouw maken? Weet ik net. Maar we hebben feitje, by the way. Oh, nog feitje. Van de wieken bouwen wij het Woudagemaal. Het grootste werkende stoomgemaal in de wereld. Dat bij u op een lemmer stiert. En dat Woudagemaal, dat moet verzorgen dat we droege voeten houden. En keer 4 miljoen liter water per minuut voortpompen. Nou, wat ik al zei, hoe dat gemaal, dat het voor je zorgt dat het wetter net te heeg of te leeg zit. Was weten hoeveel miljoen wetten doorheen wordt pompt? Ja. 4 miljoen. Zo. Ja. Veel. In het gemaal zit een pomp. Of met een traaipomp. Oh, iemand zou het traaien. We kunnen je traaipomp inzetten, dat we het dak al hebben. Ja. Ik heb... nee, wacht. Ik denk dat deze beter is. Voor het dak, sure. Want het dak, het orenkleur... Als je, dit is al beter. Machine. Structuur. Het gebouw krijgt nou structuur. Ongeveer. Krijgt ongeveer structuur. Wij proberen echt maar wat, ja. Wat ben je dan? Wel, ik ben al bouwen en ook eens kippen op mij gooien. Wat ik toch echt maar die? Wesley, wat ik maar die? Waarom moest ik nou maar die in Minecraft? Waarom moest dat? Waarom? Nee, grapje. Mooie, ja Liam. Hij is heel mooi. Oh, dit is het prachtig. Wauw. Oh, wacht. Sa en dan sa. Oh, sa. En dan moet die... Oh, dit is al wat beter. Even wat meer structuur in de building. Dit is toch... Machine. Wesley is het zo mooier. Ja. Ik kies zo echt al beter bouwen dan maar... Wat is het dan? Oh ja, zit ik al in van sokken. Ja, dat zit ik nog achter. Wat is toch slim? Waarom wist ik dat net? Het gaat nou iets zo'n draaihoekje. Gaat het nou? Draaihoekje.
volgens mij hebben we het dak al bijna clear. Yep. Het dak al bijna clear. En dan kun je, ik weet het niet eens hoe een stoommachine er van binnen shit. Uitliek het. Ja, we hoeven de binnenkant toch ook niet te maken. Nee. Maar we hebben een feitje, by the way. Ja, het Wouda-gemaal is een stoomgemaal. En stoom, dat krijgt je toch wetten te sieren en het dan op te vangen. En dat zorgt voor druk. En met die druk kun je een machine onder de praat houden. Bijgelijks een gemaal, maar ik een stoomtrein. Het is steeds maar, dat is wel wat we nou bouwen, is een stoomgemaal, ja? Ja. En dat stoomgemaal, trowetter, krijgt stoom. Dat is logisch, ik maar hitte thee, dan heeft stoom. Ja. Nou, door die stoom krijgt de druk en daardoor, ja, het is een stoomgemaal. Volgens mij heb ik het heel goed, hè. Maar, Lijkt het mooi. oh, dit is het wel mooi, ja. Ja, oh, dan heeft orenblokkenbroek dan ik, maar de... Maar dat valt net op, want het is allebei gries. Shit, maar ik broek deze blokken. Oh, En dan broekst... is het een verschil? Ja. Shit, dan broekst... Shit, dan broekst deze. Maar de lijn. En ik broek deze. Oh. Maar het is allebei de grijs. Ja, maar dat is juist dan net... nee, dan heeft het gebouw het structuur nou. Het gebouw, het structuur. Wist wat wij echt moeten kunnen... Zullen we de binnenkant maken? Want ik denk wel via de achterkant kist er iemand door. Zullen we hier gewoon een door maken? Zit machine. Oh, dat is het dak mooi aan dan. Ik heb hier een door. En ik maak je nou de groen van dit stamgemaal. Ik zie het vanaf hier, de deur. Oh, wist wat een keer leuk is? De feitjesman een keer met mij gaat Minecraften. Dus, feitjesman was een keer met mij Minecraften. Dan is het 10 feitjes. En dan door zelf... Nee, dan door dezelfde feitjes. Maar wat voor gameconsoles is dat, Wesley? PlayStation heb ik. Ja. Ik heb een telefoon en ik heb een tablet. Oeh, ik heb... Nou ja, ik heb deze mooie PC. Ik heb... En nog... ik heb een laptop, maar die is van mijn moeder. Daar zit ik nu op. Ik heb een PC en ik heb een Nintendo Switch. En ik heb een Wii. Wat een goed idee, maar ik ken hier en dan het Minecraft. Lees mij dat dan? Ja, ik geef maar daar dan Minecraft. We beginnen een keer gewoon met de feitjes, man. Geef wij Minecraft en dan doet diezelfde feitjes. Van hier, ik vertel nou een feitje wat we gaan bouwen. En dan hoeven we helemaal niks meer te monteren. Hoeft Sven geen knopjes meer in te drukken. Oh shit, die is dit de troep. Dat is lekker makkelijk. Yeah, hij dacht ik helemaal yeah. Dat is toch lekker makkelijk. Maar bij Matje het hele mooie stoomgemaal. Matje bij heel mooi wit. Wist wat wij kunnen doen? Wij kunnen wel een soort van stoomgemaal Matje. Maar dat weet wel een heel pielwerkje. Maar ik weet hoe dat ongeveer kunnen doen. Ongeveer. Als wij leuke blokken hebben. Door die. Ik ben wel wat ontziek hier. Die is echt wel grappig. En dan... Griezenblokken? Sure. Komt ie, jongen, ja? Ik maak je... Oh, dan maak ik... Oh, dan is een bordje stoomgemaal. Oké, prachtig. Oké. Oh, we hebben hier een... random persoon. Wat je gewoon een... Sa. En dan doen we... Oh. Hij werkt net, maar... Dus ja, ik maak je hem... Dus... Dat hij erop liekt. Zie je, Matje? Dat is toch hier in wetter. Ja, oké. Ik ga even Ik weet net wat ik hier maak, maar het gaat er wat op lieken, hoop ik. Ik weet net iets hoe het van binnenuit zit. Maar het liekt gewoon... Nou, krijg dat dit gewoon een heel groot stoomgemaal is. Qua alles. Oh, nee. Oh, dit liekt het wel... Shin. Dit liekt het op zich wel vet. Shin. Het liekt het op elkaar. Het liekt het op elkaar. Het lijkt op een buis. Speel jou... niet beter hier doen als buis? Wat, buis? In plaats van... Oh. Ik ben een beetje gek. Zo. Oh, oké. Zo. Dus ja, en we hebben weer een feitje, jongens. We hebben een feitje.
Net elke nien is het mij nog eens als het gaat om de hichte van het groenwetter. De meeste boeren bij Gelijks, die willen het zo leeg mogelijk houden, zodat hun trekkers net voetzakje in het dritsen en het echt net te wierd is voor het vee. Iedereen die is er net maar eens eigenlijk of hoe leeg of heeg het wetter moet staan. Dat weet. En dan hier. Nee, sure. Oh, shit, dit wordt mooi. Shit, dan gaat hij via hier en dan hier stopt hij. Shit, dit is toch prachtig? Ja. Dit is toch... En waar gaat dit dan heen? Ja, nee, dit gaat naar de groen. Kom eens. Hier, want... Dit is een mooi bordje. Oh, wat gebeurt hier? Prachtig bordje. Dat zei ik, Krek. Steeds maar zo mooi daar net komen, dus dan hebben we je glas. Ik heb een idee. Vertel. Nee. Wacht even, deze muur moet er even uit. Maar ik weet het Mag was dat? het mag nog steeds wel normaal blauw van de boetenkant. Oh, ik weet Maar dan kunnen we hier kanon maken met allemaal TNT ernaast. Nee, wist hoe het heel makkelijk een kanon maken. Dus dat was letterlijk zo. Oh, zo. Nou, hij is zo'n kanon. En dan hebben we een button. Sure. Machine. Nee. Nou, die heeft geen kanon meer. Wat was zo? Ik ga hem eerst heel goed zetten. Zo. En dan maar het knopje. Je hebt de buitenste lijn iets. Dan wist dat altijd opblaast. Ooit. Omdat ik een beetje te veel TNT heb. Dit is net heel erg slim in het gemaal, hè. Altijd opblaast, dan is heel Nederland, zeg maar, onder wetter. Ja. Dat is net heel slim. Dus ik denk dat ze een beetje iepen must houden, Shisa. Ja, maar dan gaat iedereen inbreken. Nou, en dan maakt niks uit. Gewoon zo. Nee, want meestal niet inbreken, want ik ben bang voor de TNT. Oh jongens, we hebben een feitje, Maar door het voortpompen van het wetter zak het Friesland heel iets verder naar onder. Rek het de natuur in de war en jochtje wij onkeerbare skiën aan het loonskip. Samen pompen kennen ze ook net. Wij moeten op een ziek liekwicht. Maar dat kan de politiek, maar min fine liek het wel. Als wij baroe te volle pompen, je het heel Nederland naar de knop is. Dat is het feitje eigenlijk niet kwaad. Bist bij de kleer? Beam. Prachtig. Prachtig. Maar de beat Heel accuraat. Ik ga erop. Oh, Kom eruit. Wesley. Ja? Wist dat de stoom net heel goed voor die is als de hele tijd in het gebouw is? Kom. Wesley wordt nog langer in het gebouw blijven. Wist kleer maar niet TNT. Ja, TNT wel. Oké, bye. Kom. We kunnen ook op bovenverdieping. Nee, we hoeven geen bovenverdieping. We zijn helemaal klaar. Maar machine, dit is Uze. En dit is die van... Papapam. Dit is de echte. Papapam. Machine. Oh, die is hem heel mooi. Maar... Hij is wel aardig. Mooi. Maar Wesley. Zullen wij weer naar het begin? We beginnen aan het begin. Nieuw. Maar de Vliegende Hollander. Doei. We hebben nog nooit inbest. Misschien nog een squastie erbij. Maar de squastie zit er al. Ja? We hebben nog een feitje. Yay. Gelukkig zijn er heel iets meer boeren die er echt zorgen maken om het loonskip. En die natuur inclusief bordje willen. En bijgelijks plasdrasgebied nog aanlezen litten voor alle vogels. Dat bestikken grijden die voor een pad onder water staan. Nou, was het mooi feitje. Yo, dit. Oh, de squastie. Oh, Wesley, we moeten nog even snel de squastie in, man, ja? Wat een squastie in bij. Kom, ik ga nog even snel die squastie in, maatje. Kom, mijn maatje eerst. Mijn maatje weer toren. Mijn maatje nou hier, want is hier nog een ziekant in zijn plak? Ja, dus hier is nog wel plak. Mijn maatje hier nou de squastie in. Kom goed. Oh, dat is daar. Oh, ik moet even de mooie squastie in, maatje. Speciaal voor je, maatje. Ik nog even snel de squastie in.
Bam, bam, bam. Oh, bam. En we hebben een squastien. Tja, ben je wel blij met hem squastien? Begin. Kom. Wat te eten dan? Nee. Het best. Ik ga niet teleporteren, hè? Ja. Oh, dat is er al. Tja, dat is er al. Kom. Dan moet je nou eindelijk die namen op de moren zetten. Dat moest al in het begin van de livestream. Maar zet die namen maar op de moren. En hij is klaar. Jee. Wow. Maar Wesley, dit is dan weer dan het einde van deze livestream. Wat voest ervan? Leuk. Wat voest het leuk. Wow. Wat voest het leukste? Bouwen. Het bouwen voest leuk. Dan is dit voor iedereen het einde van deze livestream. Dan bedank ik iedereen voor het zien. Ik zou zeggen, als je ook een keer was maar van, stuur even een berichtje naar het Instagram kanaal van Chill. En dan was voor Monique invullen en dan, ja, dan kies ik gewoon een keer Marwan. Kies ik als Wesley. Kies ik Marwan. Als ik in Minecraft heb, we hebben dan een gastenaccount voor daar, dus dat komt al even goed. Volg Chill ook even op TikTok. En we hebben Discord. Wow! In de bio zit het linkje voor de Discord, dus daar kies ik joinen. En voor de rest bedank ik iedereen voor deze leuke livestream. Binnen je hem op? Ja, Hilbert, ik ben altijd op die. Kom goed. Maar dan bedank ik iedereen voor deze leuke livestream. En tot de volgende keer. Hey, doei doei!